Deze week in Les Bourgeois, de eerste editie van de kunstbeurs TFAF in New York, met een speciale delegatie uit Maastricht. De eerste editie van de kunstbeurs TFAF hier in New York in de Armory is heel spannend. Zowel voor de organisatie als ook voor de kunstwereld hier in New York. En ook voor een speciale Maastrichtse delegatie onder leiding van burgemeester Annemarie Pen. Die speciaal is overgevlogen om hierbij te zijn. Het was een hele uitdaging voor de TFAF-organisatie om de eerste beurs in New York in hoog tempo en op het hoogste niveau te openen. Maar toen de deuren eenmaal open gingen voor de preview, was alles gereed voor een feestelijke start. Ja, er is eigenlijk jaren op gestudeerd en nu is het zover. TFAF New York. Wat geeft dat voor gevoel? Dat geeft een fantastisch gevoel. Vooral dat er zoveel mensen gekomen zijn. Het ziet er prachtig uit. Ik denk dat we er allemaal als team heel trots op mogen zijn. En ik merk in de kunstkringen in New York dat ze TFAF echt zien als ja, zo'n beetje de sky limit in de kunstwereld. Zeker qua beurzen. Dat vinden wij natuurlijk wel. Maar het is altijd goed dat het bevestigd wordt door de buitenwacht. Ja. En ik denk voorkomen terecht eigenlijk. Ja. Nu spreken ze hier, de Amerikanen, meer over de Maastricht Fair dan over TFAF eigenlijk. Als je TFAF, dan kijken ze aan alsof het waar heb je het over? Ga je een ei bakken in een pan of zo? Maar Maastricht, dat is Maastricht, dat is de beurs eigenlijk. Ja. Dus wij zeggen TFAF Maastricht en dan begrijpen ze het een beetje. Ja, dat is mooi. Maar dat gaan we nu veranderen. Het wordt TFAF. Ja, ja. I'm sure a lot of the dealers have done their best to bring really great things here since it is the first New York fair. So it's going to be very interesting. Yeah. And TFAF, you know it as TFAF or as Maastricht Fair? I always say Maastricht. Yeah. I know the name is TFAF, but I always call it, I always say I'm going to Maastricht. Yeah. And you ever visited the fair in Maastricht? Oh yeah, many times. Yeah, yeah. And you are happy and I've bought many things there. Okay, okay. One of the problems with Maastricht is it's not very easy to reach. Ja, bij het ontwerpen en opbouwen van de beurs, wat zijn dan de verschillen die je tegenkomt in vergelijking met Maastricht? Nou, het grote verschil is natuurlijk ten eerste de locatie. Dus in Maastricht is echt een conventiecenter. Hè? Dus dat is een modern gebouw en dat moet je echt inpakken om die TFAF-sfeer te creëren, die chicheid. Ja, ook de plafond. Ja, alles. Hè? De hele plafond, alles is dicht in TFAF. Het is de enige beurs trouwens in de wereld die dat heeft in de kunst. Hè? Maar hier is het anders. Dit is een heel klassiek, mooi voor de Amerikanen, dus echt antiek gebouw. Hè? Dat is heel belangrijk, het is pas 120 jaar. En ze zijn er heel trots op. Maar je ziet, het heeft een mooi plafond. Dus dat mag je zien. En dat mag je zien. Ja. En dus daarmee heb je een heel ander uitgangspunt. Dus wat we hier hebben geprobeerd, gebruik het gebouw en betrek het erbij. En creëer toch zeg maar een TFAF gevoel. En de opdracht van de directie van TFAF was, oké, wij gaan naar New York en dan gaan we met een Big Bang. Creëer iets wat ze nog nooit hier hebben gezien. En dit hebben ze nog nooit gezien hier. Maar ik begreep, het was wel een hele uitdaging om en op tijd klaar te zijn en om überhaupt alles voor elkaar te boksen. Ja,
kijk, dit is geen Nederland. Hè? Dan merk je toch dat die Nederlanders zijn creatief. Die kunnen flexibel werken, zijn zelfstandig. Hier in Amerika gaat het anders. Hier hebben wij te maken met unions. De vakbonden. De vakbonden. En dat is toch een ander verhaal. Die hebben niet de skills die de Nederlanders hebben. Wij hebben hier zeg maar 20% gedaan met 100 vakbondmensen en 80% met 20 stabilo mensen. Dus, en dat zijn de Nederlanders die ook Maastricht bouwen, hè? Ons goede Maastricht. Ja. En dat geeft een beetje sfeer en het is gedaan in 3 x 24 uur. Dus alles wat je hier ziet, inclusief het ophangen van de kunst, alles wat naar binnen is gebracht, is gebeurd in 3 dagen. En in Maastricht een maand? En in Maastricht hebben we weken. Ja. Hè? Ja. Dus dat is natuurlijk ook wel veel groter. Ja. Maar hier was het is toch wel we hebben weinig geslapen. Maar nu, u zorgt nou op deze beurs ook meteen voor de ultieme knaller met een Van Gogh. Daar kijken de Amerikanen toch ook echt van op. Nee. Ja. Het gaat heel goed. Het is echt, het schilderij trekt een enorm publiek. Van Gogh is de grootste naam in de kunstwereld, zeker in de 19e en begin 20e eeuw. En dat merk je direct. Alle Amerikanen vragen waar is de Van Gogh? En ze willen hem allemaal zien, dus dat is, dat is geweldig. Ja, want relatief gezien is het niet eens zo duur eigenlijk. Nee. Eens. Ik vraag $2,4 miljoen voor het schilderij. Dat is een exportprijs hier in Amerika. Het is natuurlijk veel geld, maar voor een Van Gogh inderdaad relatief betaalbaar. Ja, de Maastricht Fair hier in New York en dan ook nog een kunstwerk uit Maastricht bij u in de stand. Ja, we kunnen natuurlijk niet alleen maar TFAF meenemen. We moeten natuurlijk ook Maastrichtse stukken meenemen uit Nederland. En dit is een fantastisch stuk om hier te laten zien. Wat is het precies? Het is de enige bekende Maastrichtse kraankan met 3 kranen. En die werden gebruikt om koffie in te zetten en uit te schenken. Dus je zette die pot midden op tafel neer. Daar ging gemalen koffie in. Er werd heet water overheen geschonken. Dat roerde je door elkaar heen. Dan wachtte je tot de koffie bezonken was. En dan kon je met je kopje naar de kan toe en je kopje vullen met koffie uit deze kan. En welke periode is deze gemaakt? Deze kan is gemaakt in de 18e eeuw, in 1757 om precies te zijn. En hoeveel vraagt u ervoor hier in New York? Hij is €195.000. In dollars zou ik het even moeten nakijken wat de actuele koers is. Ja. En zouden ze de eventuele koper er nu nog koffie in gaan maken, denkt u? Het smaakt uitstekend eruit. En jullie hadden nog een speciale avond zelfs, waar het bestuur van TFAF was uitgenodigd. Was dat ook om de banden nog verder te versterken? Ja, het was eigenlijk toen we zo in de loop van de avond het erover hadden, voelden we ons eigenlijk een beetje als de moeder die het kind uitzwaait van ga je vleugels maar eens uitspreiden en verken de wereld. Ja. Zo voelde het een beetje. En het was een hele mooie avond van wij samen, TFAF en Maastricht. We zijn hier nu in New York en we wensen TFAF heel veel succes. En de moeder ging dan even mee voor de veiligheid? Ja, je moet even weten waar ze terechtkomen. Ja, nee, ja. Het is heel mooi. Het is een goed gevoel, geeft het ook. Ja, de provincie Limburg is ook vertegenwoordigd in de Maastricht Delegation, om het maar even zo te noemen. Maar hier valt niet zozeer de naam Limburg, maar meer Maastricht Region. Zo is het eigenlijk. Nee, dat klopt. Maastricht, de hoofdstad van onze provincie, verkoopt zich hier enorm goed. En ik ben blij dat ik hier mag zijn. Als wij kijken naar wat de TFAF betekent voor de provincie Limburg, is dat enorm veel. Ja, TFAF heeft hier echt een prachtige beurs neergezet. Klein maar fijn. Klein maar fijn. Wat ik begrepen heb, ze hebben te weinig ruimte en te weinig tijd. En gelukkig hebben wij in Maastricht genoeg ruimte. En die bieden we ze dan ook. Maar wat hier staat, in het hart van New York, daar kunnen ze echt trots op zijn. Wij hebben altijd gezegd dat New York een window is voor Maastricht. En dat is het zeker. Ik ben ontzettend verheugd dat de burgemeester en de provincies en de belangrijke mensen die ertoe doen voor Maastricht, voor onze beurs, hier acte présence geven. Dat is echt een ontzettend belangrijk statement voor mij. Dat Maastricht hier is. Dat geeft een heel goed gevoel. Ik ben er erg dankbaar voor. And you talk about TFAF or about the Maastricht Fair? Oh, the Maastricht Fair. But this fair is quite wonderful for New York. It's the nicest looking fair I've ever seen in New York. Yeah. And if you compare it with the fair in Maastricht? It feels more intimate here, and I think in Maastricht it feels just so big. It's tiring to get there. Here is much more. It feels more cozy.
more friendly. TEFAF, de eerste keer in New York. Het ziet er ongelooflijk uit. Er werd net gevraagd, verbaast het u dat de Amerikanen het prachtig vinden? Nee, dat verbaast mij helemaal niks. We hebben in Maastricht laten zien, al jaren, hoe goed Nederland is in het organiseren en wat voor fantastische kwaliteit we kunnen leveren. En het Rijksmuseum doet daar heel erg graag aan mee. Met Segers, Hercules Segers. Een kunstenaar die in Nederland nauwelijks bekend is. Die in Amerika al helemaal niemand kent. Maar wel de favoriete kunstenaar van Rembrandt. En zo positioneren we hem hier ook. En dat is eigenlijk... En ik merk bij veel Amerikaanse verzamelaars en liefhebbers dat in hun woorden de Maastricht Fair, dat die zo bekend is. Is dat dan een verrassing voor u? Nee, Maastricht is al jarenlang het moment in het jaar dat iedereen samenkomt op TEFAF daar. En nu het hier naartoe komt, ja, dan toont maar weer hoe internationaal Nederland is. Hoe goed georganiseerd het is. En het Rijksmuseum, ja, het Nederlandse kunst is niet van Nederland, dat is van de wereld. Dus wij moeten hier ook zijn. Ja. You come from where? From Buenos Aires, Argentina. The thing is, we like to go wherever is the art. And the big art is here now at New York. And it will be in Maastricht next year, I hope so. Yeah. And TEFAF is still, let me say, the best one of the fairs? Yes, the best of the world. Yeah. Maastricht. Okay. The TEFAF Maastricht is the best antique fair in the world. In the world. Really. For us. So, see you in Maastricht. Yeah, of course. Thank you. Bye.